Het is vreed 19 september. Goeiejoen en welkom bij Bient Sport. Maar de technisch directeur van Sportclub Heerenveen, Hans Vonk, sportjournalist Gerard Bos en Cambuurverdiegener Lucas Bijker. En centraal stiert Joet de topper PSV Cambuur. Bijker soleert hier langs Park. Ja, Lucas, dat we vliegen hier in Eindhoven. Het is in de wedstrijd PSV. Een soort reacties, veel reacties op gekregen? Ja, heel veel reacties. Ik denk ook dat dat te maken had met het feit dat PSV vroeg om een makkelijke tegenstander. Ja, het jubileum toen van PSV. Ja, zij bestonden 100 jaar op dat moment. Dus ja, dat was voor hun eigenlijk het ideale moment om een feestje te vieren. Ja. Ja, wij waren eigenlijk uitgenodigd om een bijrolletje te spelen daar. Maar ik denk dat wij vorig jaar echt hebben laten zien dat we voor niemand bang hoeven te zijn. Nee. En dat in die wedstrijd wel heel duidelijk was dat we dat goed hebben gedaan. Ja, absoluut. Maar dan maak je zo'n actie. Ja, Dat is toch wel even leuk dan? Ja, ik zei het nog onderweg. We waren onderweg en ze zeiden al, iedereen kijkt vanavond. Ja, wie gaat iets geks doen? Ja. Ja, toen heb ik me maar Toen opgeofferd was jij om het te doen. Ja, precies. Nou, dat is goed uitgepakt in ieder geval. Zeker. Ja, het kan wel eens een historische wedstrijd worden voor Cambuur komende zondag. Als jullie winnen van PSV, het is een beetje een als-dan verhaal natuurlijk. Zwolle laat punten liggen. Dan kan het zomaar zijn dat jullie op die nummer 1 plek komen. Ja, wie weet. Ja. En wie had dat gedacht? Hoe leeft dat in de groep? Ja, op die manier denk ik dat niemand, of in ieder geval ik niet, als ik voor mezelf mag spreken, ik kijk niet op die manier daarna. Maar goed, het is natuurlijk wel heel Echt bijzonder. niet? Dat speelt toch wel een beetje mee in je achterhoofd? Nee, eigenlijk niet. Nou, kijk, het is natuurlijk heel bijzonder dat je nu op de 3e plaats staat. Als Cambuur zijnde in de Eredivisie na 5 wedstrijden doe je het eigenlijk gewoon, doe je het echt super. En dan moet je ook wel omhoog durven kijken eigenlijk. Als je zo'n wedstrijd wint, ja, dan sta je eerste. Maar ja, aan de andere kant, je hebt nog steeds niks te verliezen. PSV uit is normaal gesproken een wedstrijd die je kan verliezen en die je mag verliezen. Maar ja, als je de kans hebt om die eerste plaats misschien wel te gaan grijpen, ja, dan moet je er ook alles voor doen, denk ik. Ja, maar ik kan me voorstellen dat je daar toch wel een beetje nog mee bezig bent als je dat veld opgaat. En dat je denkt van, nou, als we hier nu even die 3 punten pakken. Ja, jij kijkt toch ook wel eens op teletext thuis en dan denk je, wat ziet het er mooi uit. Ja. 819. Ik heb wel eens gekeken de afgelopen weken. Jawel, dat zeker wel. Dus wat dat betreft, ja, misschien kijk je er op die manier toch wel anders naar. Maar of je echt kijkt naar die eerste plek, nou, niet echt. Nog niet, nee. Niet. Wel een beetje een aparte voorbereiding naar die wedstrijd. Gisteren de laatste training gehad. Vandaag een vrije dag en morgen een vrije dag. Morgen geen vrije dag. Nee, natuurlijk morgen... morgen wel trainen. Ja. Nee, we kregen een verrassingje. Het was vandaag een vrije dag. Ja. Ja, ook met oog op volgende week. Volgende week natuurlijk een bekerwedstrijd tussendoor. We spelen het weekend daarna uit tegen Excelsior. Dus ja, dat is wel een druk programma. En we staan nu op de 3e plaats, maar we zijn niet gewend aan Europees voetbal. Nee. Dus ik denk dat voor ons wel even goed is, dit dagje vrij. En we gaan zondag zien hoe het uitpakt. Maar goed, tot nu toe heeft de winnende trainer elke keer gelijk gehad. Ja, nou ja, Laten we daar maar vanuit gaan weer. Dat moeten we dan inderdaad even afwachten. Ja, hoe stiet die ploeg er eigenlijk voor? We vregen het juist dus op die laatste training aan Henk de Jong. Ja, die groep is geweldig. Alleen nog Wout Drosten, voor de rest kan iedereen. Dus we moeten goed bekennen hoe we het doen. Er is weinig reden tot verloren. PSV in Europa, dus die hebben extra belasting en je dus extra rest. Is dat het idee? Nou, ik vind dat de jongens het al verdienen hebben. Dat ze even een dijk extra krijgen om die week in te gaan die we na je week hebben. En dat begint met PSV. PSV met 400, met mooi nu trainen. Dan moeten de jongens weer trainen. En, ja, met uw groep vind ik dat wij morgen, we pakken gewoon een extra dag en hebben een hele mooie week voor de boeg. Nou, die kan heel goed uitpakken. Gerard, wie sta ik verrast dat ze Joet vrij in? Nou ja, het is net echt gebroekelijk, Nee. zeg maar zo. Dus, maar goed, ze zullen hun redenen voor hebben. Dan komt het zo mooi in arbeidsrustverhouding en dat soort termen komen dan altijd Ja. aan mijn hoeken. Maar je ken ik uit je ritme, rijdt je denk ik dan, daar terug. Dus we zullen zien, ik bedoel... Want Hans, hij stoot ooit mooi maken in die actieve voetbalcarrière? Niet 2 dagen voor een wedstrijd, nee. Nee. Dat is niet gebruikelijk. Maar goed, het is, als je kijkt naar de week die volgt, is het best wel iets voor te zeggen om het te doen. Ja. Nou ja, de winnende trainer heeft altijd gelijk, dus dat zullen we inderdaad nice wel zien. Nieuwsgierig is vanzelf die spitspositie bij Cambuur. Waar speel je? Weet je het? Ik heb geen idee.
Nee? Echt niet. Nee, ik weet het niet. Ja, we hebben natuurlijk 3 gegadigden. En die kunnen allemaal heel goed spelen. Maar ja, tot nu toe heb 3 keer gescoord. Ja, eigenlijk 2 keer. Maar goed, De ja. andere was van jou, hè? Ja, vond ik wel. Ja, vond ik ook. Ja. Vond ik ook. Dat vind ik nog steeds. Is er nog geen tactische training geweest waardoor je het kunt gaan nee. zien? Nee, Ja, die komt die was morgen. vandaag geweest. Maar Oh, dan volgt hij morgen. Ja, Ja. Ja. en morgen zal duidelijk worden wie gaat spelen. In ieder geval voor de groep. En of dat naar buiten gebracht wordt, ja. Ik weet het niet. Nee, Dus, ik bedoel het spannend. Wat denk je, Gerard? Nou ja, ik bedoel, Henk de Jong had al zijn dat Narsing, de rechtsboeten, die het vorige week goed invoel, dat hij net in de basis starten zal. Dus denk ik dat er ook Betje op de zijkant houdt. Zoals vorige week in Grains, dat ging hartstikke goed. Nou ja, toen speelde Barto in de spits en dan had ik nog Hemmen die er toen net weer. Dus een van die twee. Ja, mijn gevoel zei dat er dan toch van Hemmen kiest. Maar ja, Henk de Jong ken ik wel Barto wijzen. Want vorig jaar dachten we heel vaak zien we was dat we zijn nou Barto zit erin en dan weer ineens ook Betje die krijgt fastlijn weer. Dus ja. Het had allebei zijn voor. Ja, het bleef spannend. We zullen nog even naar wachten moeten. Ja, daar is eigenlijk een nieuwe positie dit seizoen. Van linksback naar centrale verdediger. Hoe bevalt het? Ja, dat bevalt goed. Ik denk dat ik het tot nu toe prima invul. In ieder geval op de manier zoals Cambuur wil spelen, denk ik dat ik dat aardig doe. In combinatie met Etienne Reijnen natuurlijk. Ja, ik denk dat wij wel een duo zijn dat elkaar goed aanvult. Ja, we zien hier nog even op een training, Juster. Bloedfanatiek. Ja, toen wist ik al dat we een dag vrij hadden. Dus Toen dacht je, ik ga er nog even voor. Geef je net een stapje extra. Hè? Ja, oh, ga je nog even onderuit? Nou, dat viel allemaal mee, geloof ik, hè? Dat was hem er weer. Ja, die wou je niet bewust uitschakelen, denk ik, hè? Dat weet ik niet. Hij heeft me wel nodig om te scoren. Dus, Ja, precies. Dus bij hem wordt het natuurlijk altijd zijn wat ze vorig jaar ik zijn, Martijn van der Laan. Zei van ja, maar Leeds Mansje, inderdaad, ken je wel op die positie. Maar juist omdat Van der Laan vorig jaar Sjan net dat wel ken, dat is ik zijn voordeel. Want waarom zou hij dat dan net kennen? Nee, want wat is het voordeel dat je klein bent op die positie? Nou, ik denk dat je veel wendbaarder bent dan veel spitsen. Veel spitsen zijn toch wat statischer. En ik denk als je klein dicht bij de grond bent en ook over duelkracht beschikt, dat je dan ook heel veel op die manier kan oplossen. Door net wat slimmer te zijn. Net een stapje eerder bij de bal te zijn dan de spits bijvoorbeeld. Ja, en zeker met Etienne Reijnen naast me. En vorig jaar Ramon Leeuwin. Ja, heb je toch eentje die wel wat lengte hebt. En eentje, die is misschien wat kleiner, maar toch wat wendbaarder en feller in de duels. En daar kun je elkaar prima aanvullen, denk ik. En tot nu toe laten we dat ook goed zien. Ja. Wie stiet er s'nachts in orde? Volgens mij Luc de Jong. Ja. Depay geblesseerd? Ook misschien wel weer een voordeel, hè? Ja? Ja. Nou, ik moet eerlijk zeggen, PSV, een goede ploeg hoor. Daar niet van. Maar als team, ik denk dat wij als team en voetballend verder zijn. Kijk, maar zij hebben natuurlijk heel veel individuele kwaliteit. En dat kan ook verschil maken. Dus wat dat betreft is het misschien voor ons wel heel goed dat Depay geblesseerd is. Ja, want wat ben je hem kansen? Ik heb de statistieken de vanmiddag even op Nice. In de Eredivisie en de beker, je hebt nog nooit van PSV won. 13 wedstrijden gespeeld, 3 keer gelijk. De rest verloren. Ja, eens moet de eerste keer zijn. Ja, hè? Ja. Komt steeds dichterbij. Ja, natuurlijk. Ja, dat is een mooie... Nee, maar zo moet je daarheen gaan. Ik denk dat wij hebben laten zien dat we voor niemand onderdoen. En zeker niet voor PSV, met de manier van voetballen die wij hebben. En die hun hebben. Dus wat dat betreft, waarom zouden wij daarheen gaan met het gevoel van... als we niet verliezen, dan hebben we het goed gedaan. Ja. Gerard, wat is zo? Nou, ik ben wel benieuwd wat Hans dan bijvoorbeeld van de boetekant... vanuit Jaren Verenigd ben als voetbalkenner. Hoe die nou naar zijn wedstrijdje op PSV nou, wij kan? gaan zeker met veel interesse kijken, want wij spelen PSV een week later. Ja, dus we gaan sowieso kijken. Maar ik geef Cambuur grote kans om daar een goed resultaat. Of het dan gelijk spel of winst is, dat laat ik even in het midden. Maar de manier waarop, je zit op een moment ook in een flow en dat zitten ze. En dan volgens mij kun je iedereen verrassen. En wij kijken met veel interesse. Ja. Nou, snuitermiddag, dan weten we het, want dan is de wedstrijd spelen. En vanzelfs docht Omroep Friesland verslag van die wedstrijd. Snuitermiddag, Jelwe-trein, dan is de Altrap in Eindhoven. En de wedstrijd is live te volgen op de radio. En het verslag is van Geert van Thun. En ook de wedstrijd van Heerenveen en Vitesse in Arnhem, die sturen we vanzelfs live weer op de radio. Die uitsturing begint morgen om 11:00 en commentaar van die wedstrijd is van Roelof de Vries.
Dadelijk praat ik met Hans Vonk, de technisch directeur van Heerenveen. En ik stel in vragen die wij van Jim thuis krijgen ha. Maar eerst mijn club. En daarin zorgen we elke week bij een Frieske amateurvereniging. En jood binnen dat de kworballers van het Granaat in Dokkum. Oh, wacht even, Teun. Ik ben Rien Sepma. Ik ben ongeveer 40 jaar lid van deze club. En ik heb getraind, ik heb gecoacht, ik heb bestuurlijk bedwaan West. En wat ik nu nog doe van deze club, dat is de granaatappel mij ter plekke brengen. Steeds dichterbij komen. Ja, is goed, ga maar door. Het is een vriend die stadig, denk ik, toch de jaren opgebouwd is en toch echt wel stadig groter wordt. Het groeit in het aantal leden. We hebben ook de kampioen van Friesland in uw klasse, ja, in uw klasse en hebben we dus echt wel eens een keer meedoen aan het landskampioenschap in die pool. Een aantal jaren geleden is er toch een jeugdig bestuur eigenlijk kwam. En maar zelfs dat is mijn visie, ja, dat dat goed werken had. Dus je ben ik wel up-to-date. Hè? Ik ben Wietse Pieter, trainer-coach van de A1, speler van het tweede, bestuurslid. En het leukste is dat ik mijn vrouw kennengelernd heb bij de korfbalvereniging De Granaat. Ik heb hem hier al het seniorlijn kennengelernd, eigenlijk al wel langer. Wij zitten telkens bij elkaar in het team en nou ja, daarna hebben we net. En ja, hij weet me altijd al wel af van, maar de Vonk is het seniorlijn oorsprong. Die man speelt in het tweede en ik speel in het eerste. Ja. Nina, Alex, Nina, Marit, Alex. Hebben nieuwe. Ja, goed. Pak! Zoek je tegenstander op en pak je rust. Nu. Kom op. Jantien. Puk. Ga mee, Jacob. Zal niet waar zijn. Hebben! Kom ervoor, jongen! Dankjewel, Danielle. En willen jou ik dat we bij jouw sportclub deelkomen om een reportage te maken. Je kunt je aanmelden door een mailtje te sturen naar bient@omroepfriesland.nl. Hans Vonk, welkom. Technisch directeur bij Sportclub Heerenveen, oud-keeper van de club, Zuid-Afrikaan en wienliefhebber. En dan heb ik even een windje hellen. Dat is een hele goeie. Ja, is dit een goeie? Daar ben ik wel eens geweest. Nou, het is echt een Zuid-Afrikaans windje. Ja, ik weet waar die vandaan komt. Ja, we hebben de harkes, alsjeblieft. Dankjewel. Jimmik? Ja, waarom niet? Ja? Nou. We hebben harkes van en de joggers van Omroep Friesland vregen om vragen in te sturen. Ja. Ik kan zelfs vragen stellen. Die wien die wil ik straks aan het eind van de uitzending graag even weten hoe lekker die wien. Goed, ik ga hem straks proeven. Ja, we hebben een liedse selectie maken uit al die vragen die binnenkwamen binnen. En dit is de eerste. Die vraag van Hans Vonk is over scouting. Aangezien dus Heerenveen oerelscout in heel Europa, in de Balkan, onder andere in Kamataro en in Scandinavië, maar dat wordt er ook wel goed zien in ons eigen land. Nou, de vraag is duidelijk. Wordt we goed zien in eigen land? Ja, daar begint het mee. Ja? Wij hebben voorgesteld, onze scouting wordt geleid door Karel Brandsma. Die zit op kantoor in Heerenveen. En we hebben een heel team van scouts en dat begint nationaal. Dat begint in de Eredivisie. Nou goed, dat zien we wel vaak natuurlijk op tv. Maar ook in de Jupiler League kijken wij veelvuldig rond. Elke wedstrijd wordt eigenlijk wel bekeken. En daarnaast hebben wij, en dat zal niemand verrassen, graag de focus op Scandinavië. Ja. Daar halen we graag spelers vandaan.
De rest van Europa valt wel mee. We hebben ook nog wel wat connecties op de Balkan. Om daar middels goede tips spelers weg te halen. En dat is ongeveer het plaatje zoals we het hebben. Ja, maar waarom Scandinavië altijd? Ben er in Friesland net genoeg? Kun je hem net meer uit die eigen jeugdopleiding, Helly? Nou, we halen al veel spelers tegenwoordig uit de eigen jeugd. Alleen, die halen het eerste van Heerenveen net echt. Nou, de laatste jaren, als je kijkt wie er doorgeschoten zijn. Nu Deli Sinkgraven, vorig jaar Bilal en Hakim. Ik denk dat we op dit moment op de goede weg zitten om een goede balans te hebben tussen wat we aankopen en wat we vanuit de eigen jeugd krijgen. Ja. Maar het is wel een feit dat het moeilijk is om goede jeugdspelers uit Friesland te krijgen. Dus we moeten wat verder wegkijken. Ja, met wat ontdien we Os? Nou ja, de opleiding moet bij de amateurclubs wat beter. Maar ja, daar hebben we niet zoveel invloed op. Dus we kijken kritisch, maar als het in Friesland niet te vinden is, kijken we verder. En als het in Nederland niet te vinden is, dan kijken we nog wat verder. Ja, hem willen ze een speler bij een orenclubje en dan dachten van, wat verdikkie die in wij hebben. Regelmatig, ja, dat gebeurt altijd. We volgen alle spelers in Nederland, echt ook in de Jupiler League. En het probleem is dat we niet zomaar iedereen kunnen halen. We hebben sowieso wat budget op dit moment die niet heel hoog zijn. Dus we moeten zorgvuldig kijken en kritisch. Maar als we iets hebben, dan gaan we er ook echt voor. We hebben laatst bijvoorbeeld uit Zweden Sam Larsson gehaald. Nou, die jongen die volgde al een half jaar. Die wilden we graag hebben. Nou, dat is gelukkig uiteindelijk gelukt. Mm-hmm. Maar Hans, als jij dan bij Cambuur zo'n Albert Roesnak ziet, denk je dan niet als je thuis op de bank zit van, verdorie, die had ook wel bij ons in het elftal kunnen spelen. Ja. Ik bedoel, dat is toch een fijne voetballer die ook bij jullie en bij andere clubs ook. Maar denk je dan niet van, waarom hebben zij die wel opgepikt en wij niet? Nee, maar dan kijken we naar de posities en dan is dat op dit moment nodig. Op dat moment, wij hebben ook voor die positie andere spelers die er staan. En mijn vraag is dan altijd als iemand voorstelt van, nou, je moet die halen of je moet die halen. Ik zeg, nou prima, wie moet er dan uit? En als die vraag gesteld wordt, dan is het vaak wel, ja, dat is waar ook, dan moet er iemand uit. Nou ja, en zo ontstaat er wel eens een discussie. En er zijn zoveel spelers die we volgen en uiteindelijk die naar andere clubs gaan. Ja, we kunnen er ook niet 30 of 40 in de selectie hebben. Nee, precies. Maar dat lijkt me wel zo'n voetballer waarvan jij bijvoorbeeld als liefhebber kunt denken van, nou, dat zijn fijne spelers. Los van of je er zeg maar plaats voor hebt. Maar dat zijn toch... Het is ook een fijne speler. Maar ja, precies. We hebben er geen plaats voor. We willen er geen plaats voor maken op dat moment dat die jongen vrijkomt. We zijn tevreden met wat we tot nu hebben kunnen halen. En helaas, we kunnen niet alles doen op dit moment. Nee. Nou, volgende vraag. Wat is leuker, keeper of technisch directeur van Sportclub Heerenveen? Ja, wist we zelfs keeper West. Die vraag is heel makkelijk te antwoorden. Het liefst keeper uiteraard. Ja, natuurlijk. Het is veel leuker. Dat bleef de eerste leefde? Ja, het is veel leuker om op het veld te staan. Ja, maar is het net leuk om directeur te wezen? Ja, dit is een mooie job. Het is wennen. Het is heel wat anders dan ik de afgelopen jaren gedaan heb uiteraard als speler. Maar het liefst wil je spelen. Dat kan ik iedereen aanraden om dat ook zo lang mogelijk te doen. Wat ik vooral fijn vind is dat je iets opbouwt in een week tijd. En binnen een week heb je weer de ontlading. En meestal als het goed gaat dan is het fantastisch. En als je het niet goed gaat dan heb je een week later weer de kans. Ja, dat is geen leuke levenswijze dan op die manier je sport te bedrijven. Nu in deze functie word ik geacht wat op lange termijn te kijken. Nou, dat is ook leuk, daar haal je ook veel voldoening uit. Maar het liefst als sporter wil je elke week een prestatie leveren. Ja. Was trainer niks voor jou geweest? Nee. Er schuilt geen trainer in mij. Nooit overwogen? Of... Ik heb in Zuid-Afrika geprobeerd om keeperstrainer te worden. Dat heb ik ook gedaan bij het nationale team, 1,5 jaar. Maar daar heb ik geen geduld voor. Ik wil niet nog 10 of 15 jaar op het veld staan en ballen knallen. Ja. Ik zou heel graag hoofdtrainer worden van Heerenveen. Maar was dit nog 15 jaar lang, technisch directeur? Dit is wel een vak waar je in kunt doorgroeien. Ja. En of het niet of technisch vlak is, maar of algemeen vlak, dat maakt niet zoveel uit. Nee. Maar het is wel een heel fijn beroep om door te groeien. Oké, duidelijk. Ja. Volgende vraag. Hier hebben we een heel soort vragen nu kregen. Hoe zit het nou met de gearworking tussen jou en Riemer van der Velde? Ja, dat werkt perfect. Ja? Ja, Riemer is iemand die bij Heerenveen hoort en ook altijd zal blijven horen. En als ik hem nodig heb op het gebied van met name scouting of het aantrekken van spelers, dan maken wij er veel gebruik van. Maar kies door die eigen karma uit? Want dan weet ik heel soort zijn van ja, die Riemer die heeft nog zo'n dikke vinger in de pap bij de club. De kind eigenlijk net eens zijn eigen beslissingen maken, want de Riemer met eerst zijn goedkeuring. Ja, dat valt wel mee, want uiteindelijk ben ik verantwoordelijk. Dus uiteindelijk zal ik ook wel de keuzes maken waarvan ik denk dat ik ermee weg kan komen. Ja. En, maar ken je nee, Sissetje naar Riemer van der Velde? Jawel, we hebben hele goede discussies. Maar niet alleen met Riemer, maar ook met Foppe en andere mensen. Met Dwight wordt heel veel betrokken in wat we doen. En ik moet zeggen dat het op dit moment uitstekend verlopen. Dus een prima... Want er had een beetje een wat roeriger periode West. Ja, dat was voor mijn tijd. En dat hebben we achter ons gelaten. We kijken nu vooruit. En de inbreng van Riemer is voor mij bijzonder waardevol. Maar het blijft wel zo dat wij met het bestuur uiteindelijk met Jelko van de Wiel de beslissingen nemen die we moeten nemen. En daar zijn wij verantwoordelijk voor. Maar is hij bij elke beslissing belutsen ik?
Ik vraag hem vooral veel naar nieuwe spelers. En de scouting gebruik ik hem heel veel. Ja. Dus Maar is het moeilijk om nee te zien, Rimmer? Want dat Rimmer zei, als jij zegt, die speler dat is niks voor ons. En hij zegt, jawel, geloof mij nou maar. Bijvoorbeeld, hè, even hypothetisch. Ja. Maar dan dat jij toch moet zeggen, nee Rimmer, gaan we niet doen, ik ben verantwoordelijk. Is dat dan niet moeilijk? Want ik bedoel, jullie hebben ook een geschiedenis samen. Het is helemaal niet moeilijk. Dus het is een hartstikke leuke discussie zijn het. Het zijn discussies over spelers. Nou, daar gaat Dwight ook bij. En onze scouting gaat erbij. Ja, maar Rimmer heeft wel een sterke eigen mening. Ja, maar Dwight ook. En ik leer dat ook. Dus wat dat betreft... ik leer het ook. Dat komt prima voor elkaar. En uiteindelijk is het mooi. We hebben een budget. Hè? Dus we kunnen wel zeggen, we willen die speler en die speler. En Riemer kan wel zeggen, die speler is heel goed. En Dwight zegt... Maar goed, uiteindelijk hebben we een budget waarvoor we het mee moeten doen. En dat weten we allemaal, gelukkig. Dat weet ook de technische leiding, de trainers. En met elkaar, moet ik zeggen, doen we dat fantastisch. Ja. Nog een vraag. Een wat persoonlijke vraag. Missen jou Zuid-Afrika Ja, elke dag. Ja? Ja, behalve als het nu zo ook mooi weer is hier, dan is het ook prettig in Nederland. Maar als jij een tijdje... Is het alleen nog het waar of is het... de levenswijze ook. Ja? De manier van leven is fantastisch. Als je in Kaapstad gewoond mag hebben, dan zul je dat met me eens zijn. De zon, het klimaat, de zee, maar ook de bergen. En de wijnlanden niet te vergeten, die maken het leven bijzonder aantrekkelijk. Want voor de mensen die het net weten, je bent een benne Zuid-Afrikaan. Maar je had zelfs spielentrainer West. Ja, ik ben 5 jaar in Kaapstad geweest, bij Ajax Kaapstad. Ja. Andersom, ik heb Foppe daarheen gehaald. En we hebben daar een fantastische tijd gehad bij Ajax Kaapstad. Ja. 5 jaar lang. En het was een prachtig leven. Is Dirk die leefde van die wijn-wijka? Ja, ik heb wat cursussen gevolgd daar om mij te bekwamen in de wijn. En een pinotage, zoals die voor ons staat, is een typisch Zuid-Afrikaanse wijn. En doe het heel goed. Wat voor smaakt het die trouwens? Niks mis mee. Niks mis mee. Niks mis mee. Ja. Wat voor soort wijn is dit? Dit is een wijn die vooral bij de barbecue of de braai in Zuid-Afrika gedronken wordt. Dus we missen het vlees hier een beetje. Ja, ik neem hem straks mee en dan gaat het vanavond door. Ja, hartstikke best. Volgende vraag. Even, komen er nog grote aankopen in de winter als Heerenveen in de top blijft meedraaien? Wij kijken nu al uiteraard naar wat we in de winter willen gaan doen. Nou ja, dan moet je eerst maar even de top definiëren. Wij hopen in ieder geval in de top 8 meter gaan draaien. Nou ja, en als we vinden dat we versterking nodig hebben, dan zullen we dat zeker doen. Ik vind het nu nog wat vroeg om dat nu al kenbaar te maken. Maar we zijn wel bezig al om te kijken. Van, je hebt wel je eigen op een peer. Ja, we weten wat er rondloopt. We weten ook welke spelers bij ons Rit Roesnak nog gevaar dan? Of in de belangstelling staat. Ik kan verzekeren op dit moment niet. Maar dat kan morgen weer anders zijn. Maar we weten ook de wedstrijd van Snuitje en PSV weten we weer. Die haalt hij wel. Maar is er dan een budget voor of moet er eerst meestal fort eventueel? We hebben het zuinig aangedaan afgelopen transferperiode. Dus we hebben nog wel wat. Maar goed, we kijken altijd van wat hebben we nodig. Of wat kunnen we aan de salaris nog doen. En we hebben ook nog een potje voor eventueel aankopen. Transfersommen. Daar is nog wat ruimte. Ja. Montillon, Vitesse. Ja. Hoe stem je ervoor? Goed. We missen alleen Larsson volgens mij. Die speelt niet mee morgen. Die is nog geblesseerd. Maar ik sprak vanmorgen met Dwight en die was uitermate positief gestemd. Dus we hopen dat het net zo'n mooie wedstrijd wordt als tegen AZ. Oké, dank u wel. Ja, en elke week in Beansport hebben we een prijsvraag en daar kun je mooie prijzen maar winnen. En Joert bindt dat deze kaartjes van de wedstrijd van Heerenveen in PSV. En dat is Orenwiekers 9. Dit is de opjefte. Het spelerspaspoort van deze week. En de vraag is op een ei, waar bin dit? Is het A, Lucas Bijker en Mark Oet? Is het B, Erik Bakker en Jordi Buijs? Of denk je, nee het is C, Leonard Nienhuis en Christopher Noordveld? Mail je antwoord, vaarwaasje, naar bient@omroepfriesland.nl. Winnen. Ja, te winnen dus deze 2 kaarten voor de wedstrijd. Krijgen jullie wel eens foute antwoorden binnen, wat je vragen? Heb je het zo makkelijk dan? Ja, net het antwoord verklappen, hè? Ja, ik denk dat je wel meer kaartjes nodig hebt als ik deze vraag stel. Ja, nee, maar ik heb met 2 mensen die wedstrijd beziekje verzels. Ja, nou ja. En waar ik goed oplet, weet in ieder geval waar het net is. Waar het net is, ja, dat dacht ik al. Als mensen goed opletten, dan wil dat. Zin ons Stein? Ik heb heel veel zin in. Heel veel zin in? Ik heb heel veel zin in. Goed zo. Nou, niet te veel wijn drinken dan, hè?
Eentje mag. Eentje mag. Hartstikke goed. Vrijdag. Ja, dan mooi het inderdaad. Goed, dit wie Bient Sport. Lucas Bijker, Hans Vonk en Gerard Bos. Tegen tanken dat je hem je jong wien. Succes ik maar de wedstrijden allebei zelfs. Ja, Mandy, dan is Bient er weer. Ik wens je een heel goed weekend. Mijn voorspelling voor de wedstrijd Vitesse-Heerenveen 3-1.